ja, Redman. Lekker, heerlijk. Van harte welkom, dames en heren, hier in 2017. Het jaar begint voor mij fantastisch mooi. Want natuurlijk hebben we lekkere vuurwerkje afgestoken. Maar kijk er eens wat we er eens in de bus hebben gekregen. We hebben een fanmailtje. Nou ja, ik weet natuurlijk nog niet van wie, maar hartelijk bedankt voor het sturen. Het is makkelijk open te maken, dus we hebben geen hulpmiddelen nodig. En we gaan eens even kijken of we uit kunnen vinden bij wie het vandaan komt. Nou. Dit is een envelop, dat is geen A. Hier zie ik een briefje. Ik kan hem even kijken. Ja, leuk handgeschreven briefje. Tada! Hallo Technoitch 0031. Hoi. Ik wou u een fanmailtje sturen. Het is niet veel, want ik ben zeer arm. Ja, zeer arm. Het is af en toe een beetje lastig met die andere letters, maar goed. Maakt niet uit, alles is leuk. Ik heb al een klein blikje kunnen werpen en perfect hoor. Ik vind je kanaal super tof en hoop dat je nog lang doorgaat. Nou, dat hoop ik ook, want wat ik altijd al zeg, ik film gewoon wat ik leuk vind om te doen. En dat upload ik en zodoende dat jullie ervan mee kunnen genieten. Met vriendelijke groet, Just Pyro Pieten. Maar dat is een hele bekende. Dan gaan we zo meteen eens even op zijn kanaal kijken. PS, zit iets bij dat je in de muur moet steken. Nou, laten we daar maar geen woordspeling op maken. De mensen die mij begrijpen zullen er vanzelf wel een paar kunnen verzinnen. En een driehoekig ding, oké. Okay. Als je het niet vertrouwt of niet wil, kan je misschien iemand anders ermee blij maken. Nou, ik denk dat ik het zelf allemaal wel af ga steken. Maar we gaan het zo meteen even uitpakken. We gaan eerst even kijken of er iets leuks te vinden is op YouTube. We zijn hier op het kanaal van Just Pyro Pietens. Allemaal even subscriben. Ik sta hier bij de video's. Het zijn niet zoveel video's. Het voordeel van weinig video's is dat je ook niet overspoeld wordt doordat er zoveel geüpload wordt. Dus je kan gewoon zonder problemen lid worden. Dus mensen allemaal even subscriben. Even kijken hier over filmpje. Nou ja, het intro. Dat zijn volgens mij rotjes. Ja, nou ja, goed. Het Nero's vergelijk. Jullie weten zelf waarschijnlijk beter dat, wat het is dan ik. Hier hebben we nog een leuke stookcompilatie. Ja, met onder andere categorie 1 spul zo te zien. Hartstikke leuk. Nou mensen, neem allemaal even een kijkje bij Pyro Pieters. Word abonnee. En dan gaan wij even verder met het uitpakken van de fanmail. Oké, dan gaan we nu verder met het uitpakken van de envelop. Nou, er zit van alles in. Daar hebben we ze weer, de aansteeklontjes. Zeker als je een lange stooksessie hebt, is dat heel erg handig. Dan hoef je maar één keer met een aansteker te kutten. Goede aansteker werkt ook fantastisch. Wat hebben we hier zo? De Crackling Ground Flower van Wolf. Schrappig, deze ken ik niet, dus hartstikke leuk. En die, nou, het zijn niet zomaar een paar cracklingen, het zijn een hele hoop cracklings. Dus daar gaan we waarschijnlijk wel wat speciaals mee doen. Even en ze blijven eruit komen, jongens. Hey, er komt geen eind aan. Just Pyro Pietens, echt fantastisch al, dankjewel. En dan zijn we nog niet eens klaar. Dus we gaan rustig verder. En nog meer Crackling Ground Flower vrouwtjes. Ook fantastisch hoor. Nou, als ik deze allemaal in één keer in de tuin had zou steken, hè, dat gaan we lekker voor op locatie.
Kan dus even duren, maar goed, het filmpje wordt toch gewoon een filmpje. En dan zal ik even de envelop openmaken die erin zit. Oh, kijk, ook allemaal twee luchthuilertjes van Wolf. Al te grappig. We hebben nog wat disco-cricketjes. Ook altijd geweldig. We hebben er twee van. En hier heb ik de... Hey, maar dat is leuk. Deze lijken wel een beetje op de foyerwearables en zo. Maar in deze variant ken ik ze niet. Dus dat is grappig. Gaan we ook zeker afsteken van genieten. Oh, wacht even. Ik denk dat ik het nou al zie. Dat zijn de silberwearables. Maar dan zonder boven- en onderkantje. Ah, oké. Okay. Misschien dat ze het dan een stuk beter doen. Dat is wel eens een keer grappig om met die andere dingen te testen. Gelijk weer een idee voor een nieuw filmpje. Nog een silberwierbel. Echt, ja, dit is een hartstikke leuk spul. En hier nog wat zilverfles, stroboscoop. Die dingen die worden onder vele namen verkocht. Hier staat niet op welke het zijn. Kunnen binnenlandse zijn, kunnen buitenlandse zijn. Maar we weten zeker dat ze flitsen, hè? Weer van die lashoofddingen. Hartstikke grappig, zitten er drie in. En hier nog een zilberwierbeltje. En dan zijn we er nog niet. En het is nou wel een fantastisch pakketje. Dus dat, kijk. Dan hebben we hier zo. Deze moet in de muur met een spijker. Geen zelfmaakproductie. Nee, inderdaad, dit is geen zelfmaak. Dit is een hele mooie draaizon. En aan de bliksemverpakking te zien, lijkt het er eentje van Vulcan te zijn. Dus, maar dit zijn echt fantastische dingen. Dus ja, hier ben ik helemaal verzot op al dat draaispul. Dus hartelijk bedankt, gaan we ook zeker afsteken. Ja, dan zit ik eens even te kijken. Ja, jullie merken het niet, het is nu begin januari. Maar ik denk dat deze fan dan wat later online komt, want hier wil ik echt wel even de tijd voor nemen om even mooie stookfilmpjes van te maken. Jaspyro Pieten, hartstikke bedankt. Ik vind het echt super fantastisch en ja, leuke ideeën voor filmpjes van mezelf. Leuke ideeën om hier wat mee te doen en ik neem even contact met je op en dan bespreken we het even verder. Nou mensen, bedankt voor het kijken en nou ja, zo meteen volgt nog even het stoken, dus blijf kijken. Ja, dames en heren, ik was helemaal het overzicht hier vergeten. Dus bij deze even het overzicht van wat er allemaal in de fanmail zat. Jaspyro Pieten, hartelijk bedankt voor deze fanmail, echt heel leuk. Fantastische dingetjes waar ik zeker wel weer plezier mee ga beleven. Leuk op film zet. Dan kun je er zelf ook van mee genieten. Dus ja, dat is ook helemaal fantastisch. Dus, ja, geweldig. Nogmaals hartelijk bedankt. En ja, wat ik al zei, op naar de stookvideo. En dan gaan we even een projectje doen met kreklinggrondbloempies. Heb ik even een houdertje gemaakt. Dan gaan we een paar grondbloemen opplakken. Nou, de grondbloemen zitten erop. Even een lontje eraan maken en kunnen we ze testen. Nou, ik kwam nog een effectlontje tegen. Dus met een beetje geknutsel en gepiel is dit er dus uitgekomen. Dat is hem dan geworden.
En die dacht je het precies was te horen. Ja, ja. En nou ja, dan wou ik net even een draaizonnetje af gaan steken. Maar dan heb ik een mooie spijker, een paar mooie plaatjes erop. Van die ringetjes. Alleen het gaatje is te klein voor de spijker. Dus ik moet even het gaatje een beetje uitboren. Ik doe dat met een 4 mm boortje. En dan gaan we hem zo eens even lekker afsteken. Die draaide goed en die klonk nog leuk ook.